Zal dat nou toevallig zien dat dat aan de Eldorado-weg leed? Het ziet er wel echt super ver doen. Een soort van voedselbos. Een soort van opgeblazen hobbithuisje. Een vuurplaats. Dat heb ik gedaan. Oh, de huiskaat. Hé. Dat is al een leuk pleetje. Maar goedemiddag. Hallo. Hij wordt fietsen. Fietsen. Wat jammer. Er is wel immers een zagen, hè? Kijk goed. Maar hoe komen we door? Hier ook Black Wizard. Het wordt alsmaar spannender. Is wel een ruige plek, hè? Wat een dikkie. De appeltjes liggen al kloor. We komen in ieder geval dichterbij. Ah. Een mens! Oh, een liefdesbankje.
plek. Nog even, kunnen we even praten? Stond net wie het zat weg. Goedemiddag. Hoi. Mogen wij even storen? Wat zijn jullie aan het doen? Nou, wij waren op zoek naar de mensen die daar in dat mooie ronde bolle huisje wonen. Oh, en Joris en Emmy. Ja. In de Doom. Ja, Hadden jullie... Ja, dan moet ik even kijken of ze er nee, maar hallo, ik ben Bas. Hi, ik ben van de Omroep Venlo. Nou, Dat was vroeger of Dat niet? was vroeger. Ja, dat weet ik nog van vroeger. Hebben we elkaar toen ooit ontmoet Nee, of maar zo? ik heb haar toen wel eens gekeken. Oké, Dus dan, en wie ben jij? Ik ben Monique Ovens. Dus, Monique. ja. En Hoi, Dennis. Dennis. Ja, jij hoorde niks hè, want zij stond te Nee, zwaaien. ik was druk bezig. Ja. Maar wij maken, jij kent mij van Omroep Venlo Ja, nog, ja, de ja. vroegere stadsomroep. Ja. Tegenwoordig ben ik al heel lang bij L1. Oké, ja. En kijken jullie wel eens tv? Ik heb, Niet geen, ik heel heb niet veel, zo'n maar tv. Nou, Ik wij, kijk wel op de telefoon wel eens. wij maar maken een programma dat heet, of kennen we ook gewoon Limburgs? dat kan wel plat worden, Ja, maar ik verder met niet. tegen ook Dennis. Ik Oké. denk dat ik het wel red, ja. Ja, oké. Nou, we reden hier langs Ja, en toen zogen we een bordje bezoekers van Fien. ja. En toen reden we terug, want we zogen door ook al zo'n bolhuisje Ja, stond. een Doom, ja. Een doom noemen Ja, ze ja, het, ja, ja. oké. En toen hebben we bij de doom gekeken, Ja. door Wornemmend. En toen huurden we een kettingzaag. En toen Nou, dachten die we kun je van, niet missen, hè. ja, misschien zien de mensen die doorwonen, want er is ook een vuurplaats. Ja, Misschien ja. zien ze wel Holdenszaken voor door. Ja. Maar jij ziet de buren van, Ja, wie zit er bij de stichting? Ik zit ook bij de stichting, dus dan is nog houdend zagen, dus ook maar... dus Maar je bent eigenlijk op zoek waar Joris je even en- kunt filmen bij een van de dooms. nou nee, ja, maar dan loop je dit terrein, dit huurt ook bij de stichting? Ja, dat huurt ook bij de stichting, ja. En dan als je naar achter is de Rijnboeker B, nee, dat is de Eldorado-weg door, waar die doom Ja, staat. ja. En dan ga je iets naar achter, er staat verder ook nog een huis. Ik weet niet of Peter er is, want dan zou... Nee, zoiets zijn we niet geweest, Nee, want dan maar mag ze alleen met de fiets de kant op, hè? Nee, met een auto kan ze er ook Oh ja? Ja, moet ik even meelopen? Nee, maakt niks uit, want we hebben ook nou gevonden. Oh, god. En dit is een bizar mooie plek. Ja, nou goed. Ja, mooi. Ja, het goed is zo. een mooi stekkie. Ja, dat is wel zo terug naar de natuur. Zeer voorzienend wonen en leven is dat. Dus dan sowieso zien ze door al ganzen of gered. Wie Emmy, waar ik als eerste Ja, bij ja. Emmy en Joris, die doen regenwater gebruiken ze zelf. Dus ze zien echt van het moederschip af. Dus niks meer met dus eigenlijk eigen grond, eigen water en eigen elektriciteit met zonnepanelen en zoiets. En dus in de winter soms nog wel een uitdaging. Dat is ja, een En dan- uitdaging, maar het is nog niet zo eenvoudig om off-grid Nee, om maar van dat- al die aansluitingen af te komen. Ja, hè? maar dat is bij jou sowieso al gelukt. En de rest zien we er, ja, Joris, Imke en Danny die wonen door. In de andere doom? Ja, nee, daarachter meer. Dan moest Daar je staan echt er naar nog achter 2 rijden. dooms en nog een andere huisje. Hè, van Danny want- en Emke. Ja, dat is die, meer een Eftelinghoesje. dat is meer zo'n sprookjeshuis. Ja, een lijkt het op, ja. sprookjeshuis. Ja, Nou, ik vond dat al eigenlijk een uit de kluiten gewassen hobbithuisje. ja zoiets. Ja, dat is ook wel mooi inderdaad. Ja, Ja. echt fantastisch. En wat is dat dan, Dat is ook hoor? zo'n sustainer, dat staat al langer. Dat is ook zoiets, daar heb ik ook wel in gewoond. Maar dan is in de winter wel een uitdaging soms. Dan is het echt noorddenken, als ze weer gaan douchen, dan zet ze een oor van tevoren, zet ze de boiler aan, Ja. en douchen en daarna zet ze het ding weer roeren, want anders is er geen stroom meer. Dan moest ze echt over nadenken. Dus, Maar maar dat is eigenlijk toch ook wel... ja, dat is leuk. Leuk, Het is ook dat de het niet- charmes. En de dieren komen allemaal terug. Hè. De reeën zien weer bij ons terug en komen het veel. Dan, ja, dat is gewoon waar we het ook voor doen. Ja, Ja. maar is dat niet eigenlijk, wat zij nu vertelt, is dat niet eigenlijk precies de gedachte dat je je meer bewust wordt Ja. van het gebruik Ja, van ja. stroom en water en...
Ja, zo is het wel. En het is misschien af en toe een beetje behelpen. Ja, Maar dat het is heeft ook ook wel wel leuk. zijn charme. Je krijgt er wel veel van terug, hè? Want je woont super mooi, lekker rustig. Ja, normaal wel. Nu even niet, maar... Als ik er ben is het meestal Komt dat eros? minder rustig. Nee, hè. vanwege dat ding hebben we gewoon even... Oh, het zagen? Ja, het zagen, hè. Ja. Maar we willen gewoon niet. Ja. Dat is prachtig. En nu is het ook zo, dan zie je wel eens de gordijnen op en staat er een ree. Dat waren vroeger Ja, ook niet. En geweldig. dat waren ook om de duur, ja, meer een balans meer met de natuur. Dus, Maar dit is dus allemaal van de stichting Fien? Ja, we hebben ook een website en daar staat ook meer informatie op. Dus dan, Nou, in het kort, wat uit stichting Fien? ja, we mensen bewust maken van wie ze omkent gewoon met de natuur, zeg maar. En zelfvoorzienend wonen, zeg terug, weg toe bezig. En het, ja, een balans met de, ja, dat zeg ik net eigenlijk al. Dus, ja, en ja, zelfvoorzienend wonen. Dus die mensen die hier wonen, die hebben een hectare grond en dan 90% is voedselborst en 10% is voor te wonen. En dat ze gewoon eigenlijk onafhankelijk is van de maatschappij, maar dat ze gewoon die in eigen voedsel kan voorzien. Dat ze steeds minder naar de supermarkt gaan. En, ja.